Vandaag was het op veel plaatsen prachtig zomerweer. Blauwe lucht, wat kleine stapelwolken. In het noorden van het land wel iets meer bewolking. En de komende dagen houden we dat weerbeeld vast. Vanaf het weekend lijkt het toch wel echt iets te veranderen. Als je dan Nederland zo van bovenaf ziet, dan lijkt het erop dat er ja, heel weinig wolken zijn. Boven de Noordzee en in Duitsland meer wolken van betekenis. Bleef ook overal droog. Heel vanochtend vroeg viel lokaal wel eens padregen in het uiterste Noordoosten. Maar dat stelde echt heel weinig voor. Verder nog de Britse eilanden. Maar ook Frankrijk volop in de zon. Ja, en echte storingen liggen ver op de oceaan. En daar hebben we dus voorlopig niet mee te maken. Maar later in de week komt het allemaal wel een stuk dichterbij. Vanavond is er nog niet heel veel aan de hand. De meeste wolkenvelden in het noorden van het land. De stapelwolkjes in het zuiden die verdwijnen langzaam. De temperatuur is er nog lang aangenaam. Een graad of 20 op de meeste plaatsen. En daarbij ook niet al te veel wind. Morgen overdag landinwaarts op de meeste plaatsen zomers warm. 25 tot plaatselijk 27 graden. En ook morgen de meeste wolkenvelden vanaf de Noordzee over de noordelijke helft van het land. En in het zuiden ontstaan wat vriendelijke stapelwolken. Het blijft ook morgen gewoon overal droog. Ja, naar zee staat nog wel een matig noordenbriesje en die maakt het voor het gevoel net eventjes wat koeler, maar wel aangenaam. In de dagen daarna verandert er in eerste instantie niet heel veel. Donderdag wel wat meer bewolking, iets lagere temperaturen ook. Vrijdag weer een beetje herstel. In het weekend loopt de temperatuur weer op. Wordt de lucht ook wat vochtiger, wordt het klammer. En dan neemt de kans op pittige regen en onweersbuien weer toe. Ja, en na het weekend dan houden we dat wisselvallige zomerweer vast. Het blijft dan, wat temperatuur betreft, normaal voor de tijd van het jaar. Maar echt stabiel zomerweer, dus de komende dagen lijkt er dan voorlopig niet in te zitten. Fijne dag nog.